Hallo, welkom bij Kikker TV. Dit is weekuitzending nummer 21. Met deze week op het programma de Rabobank die pannenkoeken bakt, een paardrijdclinic bij Hippo Door, origami hoedjes. Maar laten we beginnen met de bonte avond, act nummer 9, Bohemian Rood van de Jonkies. Kan jullie even normaal doen alsjeblieft? Ja, hé, we gaan jonkies vangen. Als je jonkies gaat vangen, dan moet je gewoon heel goed nadenken. Dan komen ze vanzelf naar je toe lopen. Ja, dat is wel waar, hè? Idioot. Oké, heel vast grappig. Maar we zijn hetzelfde, we moeten de jonkies gaan vangen. Jong dier, dus, hè? Ze jagen zo niet maar weg. Gaat niet lukken, gaat niet werken. Waar kunnen ze dan vinden? Ik heb geen weet. Ga je laten zien. Sexy. Ze zitten vooral in het noorden. Oh. Hey, dan lijkt meneer collega's al alleen nog maar bot haar. Oh, dat is meneer De Hamer. Knap, meneer De Hamer. Hé, is dat nou die mevrouw de Wandel? Ja, niet zegt. Met ook veel haar. Nou, laten we erop afgaan. Goed, ik ga ze halen. Kom nou toch eens terug. Maar Dori. Hier zijn de jonkies met Bohemian Rood. Hoi. Hey Rick. Wat? Weet je hoe ver het lopen was van Terneuzen naar Roosburg? 32 kilometer. Oh. Je hebt alleen aan jezelf gedacht. Je hebt mij niks gegeven. Ik denk dat we een mooi plekje hebben om eens te overnachten. Wat heb jij? Ik ben de Boudafrik alleen. Wacht even een matje. Je matje. Wacht even, nee. Even dat apparaat daar staat. Ferrari. Ja? Hey, onze tijd komen we weg. Diesel, hè? Ja. Bijna niet meer zo snel, hè? Hij heeft nog een kruidje meegenomen. Man, Frank. Ja, jij niet zo'n grote krant onderheen. Ja, merci, hè? Dat is goed, hè? Ik zou zeggen, de rest, hè? Ja, snel weg. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy
Ja, de bonte avond was wel echt heel leuk. Ja, Maar- zeker. We hebben nog een filmpje. En volgens mij was het iets met schapen. Ja, tenten. Oh ja, de schapententen van het Velden van tijd en ruimte. Velden van Tijd en Ruimte. Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we in Groede bij het project Velden van Tijd en Ruimte. En wij gaan kijken wat het precies is. Ik ben Manja Kind, beeldend kunstenaar, komt uit Wildervangsterdallen en het project is Velden van Tijd en Ruimte. Ik ben Jan-Pieter van den Bos en ik ben de medewerker, zullen we maar zeggen. Velden van Tijd en Ruimte is een project dat is al in diverse gemeentes uitgevoerd. In de gemeente Eemsmond, gemeente Rijdenland. En de bedoeling is dat die tenten eigenlijk in het vrije veld staan. Zodat je erin kunt zitten en op een hele andere manier je omgeving kunt bekijken. Het gaat om waarnemingen. Het gaat om waarneming, ja. Ja, Veel. ja. Iedereen is enthousiast. Alle leeftijden En, ook. ja. Er is ook een klein onderzoekje bij. Hè. We vragen aan mensen wat het nou zo speciaal maakt om hier juist in dit stukje Zeeuws-Vlaanderen te wonen. En je krijgt heel veel dezelfde dingen te horen eigenlijk. Heel vaak hoor je dat het vroeger mooier was, dat ze het verpesten met een heleboel dingen. Het dus, commerciële het wordt com- te ja. commercieel. Het Ja. vol. Ja. Je krijgt nog een uitloop straks in Aardenburg, hè, de culturele week van Aardenburg. Daar komt de afsluiting met een tentoonstelling en daar is een unit te zien met ons werk. Jouw werk. Ja. En er komt ook nog een presentatie in de dorpshuizen van het hele project. Kikker TV vindt dit een leuk project. Bedankt voor het kijken. De SP zegt nee. Nee, Nee? ik ook. Nee ook? Ja, ik zeg ook nee. Nee, zeg ook nee. Nou, het accijns, het verschilt nogal tussen Nederland en België. En de SP kwam kijken hoe ernstig dat dan ongeveer was voor de mensen in Sluis. Hoe ver ligt het verschil ongeveer in de accijns tussen Nederland en België? Dat is verschillend voor welk soort producten het zijn. Wijn en mousserende wijn vooral is in België echt goedkoper door de accijnzen. Maar sterke drank zit qua accijnzen op hetzelfde niveau. Maar je hebt in België weer een ander distributiesysteem als in Nederland. Slijterij is echt iets Nederlands, waardoor je toch ook weer verschillen krijgt. Maar het zit vooral ook tussen de oren van de mensen dat het goedkoper is in België. Door alle publiciteit en door natuurlijk ook de benzine. En er zijn inderdaad verschillen, maar ze zijn vaak niet zo groot als mensen denken. Maar we hebben er wel met z'n allen heel veel last van. Als je moet concurreren met België, waar de accijnzen veel lager zijn, dan kom je als slijter of als pomphouder in de problemen.
En ik wil het wel eens van de mensen zelf horen wat het nu betekent. En heeft u denkt u wel een oplossing klaar liggen voor dit probleem? Ja, eigenlijk gewoon de accijnsverhoging ongedaan maken. Zorgen dat de prijzen niet te ver uit elkaar lopen met België. En dan kan ook deze winkel weer een hele goede toekomst tegemoet zien. En u merkt dat de benzine in België goedkoper is en de drank is ook goedkoper. Zou u dan zelf ook niet naar België rijden om benzine en dan gelijk drank kopen? Nou, ik zal het nog sterker maken. Ik zit als Europarlementariër door de week in Brussel. En ik tank altijd in Brussel, omdat dat 20 cent goedkoper is op dit moment dan in Nederland. Wat heel gevaarlijk is voor de middenstand hier ook, is dat je niet alleen gaat tanken en misschien wat drank kopen, maar je zegt, ik ben toch in België, ik koop gelijk ook een boodschappenlijn. Dus het heeft nog een veel groter effect misschien dan alleen voor de pomphouder en de slijter. En we moeten daar zo snel mogelijk mee stoppen. Zelfs de SP gaat tanken en boodschappen doen in België. Er moet dus echt wat aan gedaan worden. Ja, dat heeft me toch van gedachten veranderd hoor. Ik denk dat ik toch mijn drank nu in Nederland ga kopen. Ja, maar champagne haal ik gewoon in België. Ja, of misschien de drank ook. Ja, En de benzine. als je toch bent. Ja, waarom niet? En misschien mijn boodschappen ook. Ja. Maar ja, nu eerst het aankomende seizoen voor het Ledel Theater. Hallo en welkom bij het Ledel Theater. Het is vandaag week 21 en we gaan eens kijken wat er de volgende periode allemaal gaat gebeuren. Het nieuwe programma zoals beloofd de vorige keer. Dit is hem dan, het programmaboekje. Dus als je me nog niet hebt, kijk je brievenbus goed na. Dan moet deze week binnenvallen, uiterlijk. Het kenmerk van dit seizoen eigenlijk is wel dat we veel toneel hebben. We hebben 7 toneelstukken, van kluchten tot drama's. Ook heel leuk, Madame Bovary. Maar het is veel toneel. We gaan ook een beetje terug naar de tijd, nostalgie. Met de Blues Brothers, de Beatles, Cliff Richard met The Shadows. Vorig seizoen is gebleken met onder andere ABBA, dus dat veel mensen daar toch wel heel erg leuk vinden. En daarnaast is kindervoorstelling, iedere maand wel een kindervoorstelling, een lage prijs. En de meest favoriete zal Michael van Hoornen zijn, die komt in de kerstvakantie altijd in januari. Die is altijd uitverkocht, dus wel bestellen nu, wel reserveren. Want die is altijd uitverkocht, er zit altijd de wachtlijst. Of we moeten een heleboel hebben, dan kunnen we 2 voorstellingen doen. Dus ja, dat zou leuk zijn. Dat was zo'n beetje voor dit seizoen. Oh ja, cabaret natuurlijk, cabaret. Ja. Nou, ik zou zeggen, kijk het boekje gewoon na en vergeet niet te reserveren. Dus Ledel Theater seizoen 2014-2015 is gekenmerkt door veel toneel, amateurtoneel en professioneel, drama, maar ook kluchten, hele leuke kluchten. In de Meet bijvoorbeeld. Cabaret, kindervoorstellingen met toegankelijke prijzen. Terug naar toen met de Blues Brothers enzovoort. Dus heel leuk programma. Wat doe ik? Zo, nou, hartstikke leuk. Ik heb ook al een stukje van de verbouwing gezien, maar dat komt volgende week. Heb je ook zoveel zin in pannenkoeken, Robin? Zo, nu je het over hebt, ja. Zo, zeker. Mensen bij de Hoge Platen er ook zin in. Waar? Bij de Hoge Platen. Hoge platen? Ja. De Rabobank ging pannenkoeken bakken. Echt waar? Ja, bij de Hoge Platen. Heb je ook pannenkoeken gegeten? Ik heb ook een pannenkoeken gegeten. Lekker. Zeker. Dat wil ik al zien dan. Ja. Ik ben Esther van Strien. Ik ben adviseur communicatie en coöperatie bij de Rabobank, West-Vlaanderen. En ik heb samen met de werkgroep MVO deze pannenkoekenlunch georganiseerd. Overigens niet alleen samen met onze werkgroep MVO, maar ook samen met Ariane Koster, activiteitenbegeleidster van de stichting Warmande. En hier ook op locatie Hoge Platen. En ook Rosaline Paridaan, sociaal makelaar bij de gemeente Sluis, heeft ons geholpen om dus vandaag samen met heel veel Rabobank-collega's een vrijwilligersklus te kunnen doen. Het idee om vrijwilligerswerk te doen komt eigenlijk vanuit de 12 Rabobanken die opereren in het gebied Zuidwest-Nederland. Als Rabobank zijn we betrokken bij tal van maatschappelijke projecten. En vanaf dit jaar willen we ook op het gebied van maatschappelijk verantwoord ondernemen samen optrekken.
En als thema hebben we zorg en leefbaarheid gekozen. Er is onder andere een vrijwilligersdag uitgerold. Dus op 12 verschillende Rabobanken wordt er vandaag vrijwilligerswerk gedaan. Heel divers, van kluswerkzaamheden tot en met het bakken van pannenkoeken. En wij hebben Rosalien benaderd omdat zij in de gemeente Sluis ook het vrijwilligerswerk matcht. Dus vraag en aanbod bij elkaar brengt. We hebben aan haar gevraagd, goh, heb je voor het Rabobank personeel op zaterdag 17 mei, want dat is dan de dag dat alle Rabobank mensen vrijwilligerswerk doen. Heb je dan iets voor ons? En nou, uiteindelijk kwam dus dit uit de bus. Hoeveel liter pannenkoekenbeslag heb je ongeveer al gemaakt, denk je? Ik schat zelf in een liter of 7. Persoonlijk dan, hè? Ongeveer hetzelfde. Ik denk dat we in totaal ongeveer een 30 liter nu hebben gehad. Hoeveel pannenkoeken heeft u ondertussen al gebakken? Nou, wat zal het zijn? Een stuk of 30 denk ik zeker wel. Nou, wat lekkere pannenkoeken. Oh, heerlijk, ja. En hoeveel eet u er al op? 3. En vindt u het leuk dat de Rabobank zoiets doet? Jawel. Het is wel leuk dat het weer wat anders is. Ja hoor, de Rabobank heeft zijn best gedaan. De mensen bij de Hoge Platen hebben erg genoten van de pannenkoeken. En de pannenkoeken die ze gaan eten. Eet smakelijk. Ik ben klaar hier, en het is prachtig weer, dus ik ga nog even van de zon genieten. Zo, die pannenkoeken zagen er lekker uit. Ja, Zo. dat is ook hoor. Ik lust er ook wel een paar dan. Nee, niet laat. Ja, helaas. Maar ook leuk. Ik heb samurai-hoedjes gevouwd. Samurai-hoedjes. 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 Samurai. Ja. Samurai. Ja. Leuk benieuwd. Welkom bij Kikker TV met onze nieuwe kikkerles. Vandaag gaan we origami samurai-hoedjes maken. We hebben een papiertje. Ik heb dit keer een oranje papiertje. Dat is ook mooi. Maar ik heb één probleem. Ik heb een vierkant papiertje nodig in plaats van een A4'tje. Stef! Oh, daar ben je. Ja. Ik heb een probleem. Oh. Ik heb een vierkant papiertje nodig, maar het is een A4. Oké, Ja. let op. Zo. Kijk, zo Nou, wil je dat. Dankjewel. Nou, Ja. succes hè. Ja, dank je. Dan gaan we nu weer verder. Zo. Nu kunnen we weer verder met onze origami samurai hoedje. Nou, het eerste wat we doen, we gaan het dus in een driehoek naar elkaar toe. Daarna gaan we dus van de driehoek deze punt naar het bovenste punt verplaatsen. En dan hebben we zoiets. Wat we daarna gaan doen, is hetzelfde met het andere punt. Die plaatsen we ook naar boven toe. Deze vouwen we weer terug naar de overkant. Dus weer door de helft. Kijk. Dan ziet het er zo uit. Dus hier hebben we die flapjes. En hier hebben we nog 2 losse velletjes. Wat we daarna gaan doen, is het moeilijkste gedeelte. We gaan dit flapje die hier zit, die vouwen we open. Zo. Dan gaan we ervoor zorgen dat hij zo naar binnen vouwt. En dan zo zit. Oké, je vinger er nog in. En dan doe je hem ongeveer op de helft van deze lijn. Leg je hem weer neer. En dan vouw je hem zo. Zo plat. Nou, ik zal het nog een keer doen met de andere kant. Dus we maken deze weer open. Doen we naar de midden toe. En dan doen we hem plat. Zo. Dan hebben we twee hoorntjes eraan. Wat we daarna gaan doen, is dus deze 2 flapjes die we net hier nog hadden. Dan ga je dat puntje net over die horens heen leggen. Maar niet helemaal, je hoeft hem niet
helemaal eroverheen, want dan zie je ze niet meer. Dus dan heeft het geen zin. Dus een heel klein beetje over die horens. Nou, dat vouw je zo dubbel, zo. Dan krijgen we dit. Wat we dan gaan doen, want hier is er nog wel een stukje over, die vouwen we er overheen. Zo. Die vouw je dus naar de achterkant toe. Ook 2 keer dubbel, want dan is het niet even groot als de voorkant. Misschien wel 3 keer. Zo. En als je dat hebt gedaan, dan heb je je samurai hoedje. Zo, dus nou weet je hoe je een samurai hoedje maakt. Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we bij de manege Hippo Door, waar Tessa Baaiens zo meteen een clinic gaat geven. Ik ben voorzitter van de paardrijvereniging West-Vlaanderen. Onze vereniging heet Paardensportvereniging omdat wij het voor elkaar hebben dat we alle facetten van de paardensport mogen en kunnen organiseren. Nou, deze dag hebben we volledig in teken gezet van de dressuur. Met als uitschieter een clinic van Tessa de Vries, Baaiens. Die hier een clinic verzorgt en tekst en uitleg geeft hoe je met een handicap op hoog niveau de paardensport kan bedrijven. De familie Brachtberg is weer goed vertegenwoordigd vandaag. Dan op de tweede plaats. Goedemiddag, hoe ging het? Ik vond het heel leuk. Geweldig leuk om hier te zijn. En het geweldige weer. Dat is natuurlijk altijd mooi meegenomen. Maar ik vind het een super accommodatie. En een hele mooi initiatief om de aangepaste sport bekender te maken. Zeker in Zeeland. En we moeten gewoon groter worden, bekender worden. En dat is een geweldige optie. Op wat voor niveau rijdt u eigenlijk paard? Ik ben altijd een beetje bescheiden. Maar het is ik rij wel op het hoogste niveau wat er is. Ik zit ook in het Nederlands team. Ik zat in het Nederlands team ook in 2011 in het EK. Toen zijn we 4e geworden. Daarbij was ik eerste reserve voor de Paralympics voor Londen. Dus dan praat je wel over iets. Dus dat, op zo'n niveau kan je zien wat elke kreet de proeven zo ingedeeld is. Naar wat de personen kunnen. En u heeft een ongeluk gehad en toch bent u teruggekomen op het paard. Dat is best knap. Kunt u daar wat over vertellen? Ja, in 2002 heb ik mijn ongeluk gehad met een paard. Maar dat was ook niet de schuld van het paard. Op datzelfde paard die uitgleed, ben ik nou ook weer opgestapt. En ben ik onder begeleiding, heb ik weer leren rijden. En dat is gewoon wel heel mooi. Liefde blijft. Heeft u nog een goede tip voor de mensen? Denk niet aan wat je allemaal niet kan, maar denk aan wat je wel kan. En soms is het niet erg dat je iets niet kan, maar probeer dan wel het uiterste uit te halen. En naar Rio, als Rio niet lukt, dan komt de volgende speler wel weer. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ja. Doei! Doei!